Ik ben Arie Vij van Stichting Werk en Onderneming. Wij staan hier voor het gebouw van de Haagweg 4. Zoals iedereen weet is Leiden bezig met een enorme verstedelijkingsopgave. Maar we moeten ook denken aan een aantal andere groepen die nog een onderdak zoeken. We hebben hier een schilder gevonden die nergens meer onderdak kon. Jerry en uiteindelijk vroeg of hij in de bezemkast hier van de Haagweg 4 terecht kon. We gaan even naar binnen met Jerry praten over het probleem van het vinden van ruimtes. In Leiden zullen de komende tijd meer dan 10.000 woningen worden bijgebouwd. De stad zal meer dan 15% gaan groeien. Maar hierbij moeten we de belangen van andere groepen ook niet uit het oog verliezen. Creatievelingen en kunstenaars. Dit blijkt wel uit het feit dat we nu op bezoek gaan bij wat is het kleinste atelier van Nederland. En misschien wel het allerkleinste atelier van heel Europa. Toeval bestaat niet, zeggen ze. Ik zie je bent daar ingericht van bergrommelhok naar volwaardig atelier. Wat heb je zo moeten doen om überhaupt atelierruimte te vinden in Leiden? Zijn er nog mogelijkheden voor? Als je niet Rembrandt bent die voor 10 miljoen werken kan verkopen. Ja, nou, dat je eerst moet weten waar je moet zoeken, waar je kan zoeken. Dus dan is het handig dat je wat mensen kent uit de stad. Ja. Kraken, anti-kraak, zijn er nog mogelijkheden? Oude bedrijfspanden, kun je daar nog terecht? Niet makkelijk. Het is, ik zeg niet dat het niet te doen is, maar het is, het wordt steeds moeilijker. Er zijn weinig vrije plekken meer in Leiden waar het kan. En hier kan het gelukkig. Oké, wat gaf je dan het idee om met een oude berghok je atelier te beginnen? Deze was toevallig vrij. Nou, hij was niet vrij toen ik jullie belde, maar jullie hebben deze vrij willen maken, kunnen maken. Ik heb al heel lang een atelier gehad in Leiden, meerdere. En ik zocht er weer eentje en dat is niet zo makkelijk. En zo ben ik hier terecht gekomen. Ik had dit al een tijdje op het oog. Ik wist dat het niet groot was, maar een leuke plek hier op de Haagweg. Met heel veel mensen zitten hier. En gelukkig kon ik erin. Gelukkig. Het is moeilijk om een plekje te vinden in Leiden. Ja, waarom zijn er niet veel plekken? Ja, dat zou ik niet weten waarom niet veel plekken zijn. Maar er is natuurlijk ook, er wordt veel meer gebouwd. Dan zou je zeggen, dan zijn er meer plekken toch? Er meer gebouwd? Ja, maar ze gaan natuurlijk niet dure plekken voor kunstenaars maken, denk ik. Het is wel klein bemeten en ik begrijp dat je het ook nog deelt met, samenwerkt hier met iemand anders. Klopt. Met Gijs, wel bekend natuurlijk, Gijs Donker. Ja, we werken heel veel samen hier. Dus de nood is zo hoog dat je hier op die 6 vierkante meter met 2 kunstenaars eigenlijk aan de slag moet om nog een ruimte te hebben. Of zeg je van nou, vind ik gewoon gezellig? Het is gezellig. We zijn ook al een jaar bezig met een serie. Mm-hmm. En we zitten hier vaak samen te schilderen. Ah, nou, leuk. Laten we even naar de galerie, de expositieruimte, gaan kijken. Hoe je dat hebt ingericht. Ja, nou, hier is het. Zo, wat een briljant idee. Goed, hè? Ja, en hier een beeld is niet van jou, denk ik? Als, nee, die is van mij. Collega kunstenaar. Die is van Bastiaan de Wit. Oké. Ja, ontzettend leuk. Ook fijn dat je gewoon andere mensen gaat helpen hier. Dus ik zeg heel veel succes. En wie weet kunnen we in de toekomst nog vaker samen dingen doen. Ja. Oké. Dankjewel. Goed.